mij niet zitten. Dames en heren, de kast. Yeah! 15 december 2019. Een stormachtige noordwester giert om de muren van het muziekgebouw AFAS Live aan de Arena Boulevard in Amsterdam. Rukt en trekt aan de reclameborden. Binnenkomt en kookt het al net zo erg. Terwijl podiumvuurwerk knetterend en in een gele vonkenregen omhoog schiet, haalt Siep van de Ploeg trots de Friese vlag tevoorschijn en klinken de sprankelende pianoklanken van het intro van een Nijendijk. Duizenden armen zwaaien heen en weer boven even zoveel deinende lichaam. Ogen glinsteren als lichtjes in een kerstboom en omhoog gestoken mobieltjes registreren onverbiddelijk elke seconde. Het publiek lijkt samen te smelten tot één groot koor dat elk woord vol overtuiging meezingt. Een stevig uit de kluiten gewassen vriendinnenclub die de hele avond aan de baggers heeft geofferd, grijpt elkaar handen vast en laat zich met verhitte gezichten meevoeren op de golven van de muziek. Hun achterwerken weinig subtiel heen en weer zwaaiend. Iets verderop hangen twee vrouwen van 41 in trance over de dranghekken, een bijna religieuze blik. En ik dacht vooral die laatste zin, we zijn vandaag hier op heilige grond. Je kunt ook heilig water kopen nog na afloop, dus dat moet volgens mij helemaal goed komen. Ook namens mij welkom hier in Dokkum, bij vind ik een fantastische bijeenkomst. Ik ben programmamaker, interview al heel lang mensen over de muziek en ja, een rode lijn in Friesland, ook voor mij, is natuurlijk de kast. Begonnen denk ik met een vrij klassiek verhaal in de popmuziek. Jonge band, jonge jongens, treffen elkaar, gaan oefenen, ineens scoren ze een hit. Er komt succes, Ahoy, Gelredroom, grote concerten in het Abel Letzter Stadion, grote hits. Krijg je natuurlijk ruzie met de manager, dat hoort ook in zijn verhaal. Daarna gaan ze even uit elkaar en komen vervolgens bij elkaar om hopelijk nog 20, 30 jaar met elkaar te spelen. En ik vind ze steeds beter worden, vindt u dat ook niet? We gaan praten over dit boek, dames en heren. 30 jaar, meer dan 30 jaar de kast, op eigen kracht. Ik begin straks even met de leden zelf, maar eerst maar even naar de schrijver, Harry, die jong. Die doet het net, nee. Deze doet het net, dus ik ken niks zeggen. Ze zijn bang dat ik negatieve dingen door de kast heen, jongen, daar hebben ze mijn microfoon in schakelen. Nou, daarom gesproken, zit er nog wat rommels in de boek of niet? Wat zei de naam? Ja, doe maar even in het Nederlands. Staan er nog wat rommels in? Het is een en al gerorrel. Ik was toch aan het begin al voorlezen, nou volgens mij ben er sommige dames in het publiek die zich daarin herkennen, dus... dus ja, ik wil één grote rommel, die ik zou je herkennen, ja. Eén grote rommel over de kast. Daar zit Harry de Jong, zijn hele leven popjournalist. Heeft de grote de aarde geïnterviewd, dan heb ik het echt over de Rolling Stones, de Doors en dat soort artiesten. Ik heb het eer gehad om met Harry het hele land door mogen gaan om een van zijn boeken te bespreken. De duivel ligt altijd op de loer. Als je die rock'n'roll verhalen, Harry, die je hebt beschreven van Johnny Cash, van de Doors, van de Stones, dus even terughaalt, die heb je ook in die boeken gepubliceerd en dat naast de kast legt, zie je veel overeenkomsten? Ik zie bij Johnny Cash, Mick Jagger van de Rolling Stones, Neil Young, Black Sabbath, neem ze maar op, Leonard Cohen en de kast, zorgen in een grote overeenkomst en dat is een niet te stuiten passie voor muziek. Ze doen wat voor de muziek. Oh ja, stik voor stik. En als ze er nou geen cent mag zien, of ze er een miljonair van. Het gaat om de passie, de drang om muziek te maken, om gehoord te worden. Als ik daar zo begin, verstrek ik Nederlands te praten. Dat gaat een vaak oppikken. Daar ben ik bij volle bij de Rutte in Fries, ja. Maar goed, ja, inderdaad, daar hebben ze ook maar een andere mening. En dan maakt het helemaal niks uit hoe druk als best op deze wereld als muzikant. Als de passie voor muziek heeft, dan sinds die gemeente op deze bank. Ja. Nou ja, prachtig. En mooi verhaal om te vertellen. En mooi vestingstation. Ja. Naast jou zit Eddie van de Noord, is van de uitgeverij. Louise heeft al een paar fantastische muziekboeken uitgebracht inmiddels. Rock'n'roll in Friesland bijvoorbeeld, noem ik even. Maar nog veel meer. Dit is ook wel een mooi boek. Het is dik, er zitten foto's in. Er wordt dus heel veel aan geschreven, aan gewerkt ook. Wat was voor jou de reden om dit project te beginnen, Eddie? Nou, ik ken Harry ook al heel lang. Misschien te lang. Dat weet je nooit. Ja, gelijk
storing. Nou, ik heb een aantal jaren geleden met Harry een prachtig mooi boek gemaakt over de kooiaap. De kooiaap, zullen jullie denken. Nou, als je straks naar huis toe gaat in de auto. Nou, vandaag misschien niet, maar morgen wel. Dan rij je een vrachtauto voorbij en er zit een heftruckje achterop. Dat is een kooiaap. Die zijn bedacht door een man uit Oudenlaaien in Friesland. Hessel Kooi. En daar heeft Harry echt een schitterend mooi verhaal over geschreven. En ik heb het uitgegeven op een, denk ik, heel mooie wijze. Daarna hebben we samengewerkt in Rock'n'Roll in Friesland. Met een aantal mooie interviews. Vorig jaar verscheen Pieter Wilkens is hier ook. Het Beerburg Evangelie volgens Pieter Wilkens. Ook een aanrader voor degenen die of Pieter Wilkens zijn muziek heel leuk vinden. Of die geïnteresseerd zijn in de ziel en cultuur van Beerburg. Dus ja, toen Harry bij mij kwam van Eddie, ik heb een verhaal geschreven over de kast. Wil jij dat samen uitgeven met mij en de mannen van de kast? Dat hoefde ik niet na te denken. Ik weet hoe Harry schrijft. Harry is in mijn optiek een van de meest plezierige schrijvers die er is in de zin van het leest heel plezierig. Nou, je las een stukje voor. Moet je dat niet microfoon luiden? Nee, zonder gekheid. Harry maakt heel veel grammaticale fouten, maar die haal ik er allemaal uit. Maar daar heb je AI voor, hè, Teuwa? Maar qua leesstijl, qua schrijfstijl is Harry gewoon erg goed. Dus ik zag het heel veel zitten. Dit is echt een groot project, hè? Want dit gaat over een vrij lange periode. Je moet mooie foto's hebben, het moet mooi gedrukt worden. Dit is niet zomaar even een boekje uitbrengen. Nee, de uitdaging voor mij als uitgever zat erin. Het is een band, vijf leden. Dus als je een boek maakt over een band met vijf leden, moeten al die vijf leden ook allemaal een gelijkwaardige, of min of meer gelijkwaardige plek hebben. Nou, dat heeft Harry gedaan met de teksten. Iedere band komt ongeveer hetzelfde naar voren, evenveel de pagina's. En ik heb getracht via mijn connecties in de fotografiewereld, beginnend in 1985 tot en met gisteren, zeg maar, om een prachtig mooi beeld te krijgen in zwart-wit. 1985 tot 1990 en in kleur. En elk bandlid daar een passende plek in te geven. En dat is denk ik mijn geluk samen met vormgever Monique Vogelsang. Die zit hier ook in het publiek. Het is een prachtig mooi vormgegeven boek geworden. Ja. Toen we naar Ahoy reden, zagen we onderweg grote borden met het programma van die hal. Toto, UB40 en de kast blazen. Daar kregen we gewoon kippenvel van. Jaren eerder vroeg presentatrice Manuele Kempner eens in het televisieprogramma wat mijn doel was met de kast. Lee Towers uit de Ahoy spelen, dat hoorde ik toen, met een zenuwachtig stemmetje. En het is me nog gelukt ook. Een paar jaar later was het zover. Ik vond dat geweldig spannend, helemaal in Rotterdam. Ik was er echt van onder indruk. En de Ahoy was helemaal uitverkocht. We hebben zelfs nog een extra concert gegeven, zei Nico in het boek. Misschien even een microfoon. Ja, dat krijg ik het verhaal straks ook nog heel graag. Nico, die verwondering, dat idee van als klein jongetje in de auto zitten en dan naar die borden kijken, heb je dat nog wel eens? Nou ja, het is nu wat anders, maar toen was het natuurlijk allemaal nieuw. Ja. En ja, dat was heel bijzonder om dat te zien natuurlijk, op die grote billboards. Hè, met al die grote acties die er stonden en in één keer stonden wij daar ook tussen, dus het was heel onwerkelijk. Ja. En als je dat een paar keer doet, ik weet wel, die eerdere concerten, die waren allemaal, vooral het Heerenveen concert natuurlijk in het Abel Hensen Stadion. Het was heel erg spannend, omdat dat voor ons helemaal nieuw was. Maar ik kan me nog herinneren, vond het later in het Gelderdom, dat vond ik best wel zwaar. Want dan ben je de hele dag, moet je al die repetities doen. Dus dan is het s'avonds veel moeilijker om van te genieten, omdat je er al helemaal op bent van de spanning. Maar dan door de adrenaline kom je zo'n avond van de door. Dat is dan weer heel erg mooi. Ja. We hebben nu ook vandaag een fantastisch publiek. Zo'n boek. Kun je daar nog kippenvel van? Dat ik denk, wauw, dat hebben we toch met z'n allen voor elkaar gekregen. Dat je meer dan 30 jaar na dato dit feestje nog mag vieren. Ja, het is zeker bijzonder. De meeste mensen eindigen met 10 man in een jeugdhonk. Ja, dat had ook zo gekund. Ja. Natuurlijk is het bijzonder. Zeker als je al die foto's ook terugziet, dan denk je, ja, dan komen al die herinneringen weer terug natuurlijk. Het is een hele reis die we gemaakt hebben met z'n allen. Ik lees in het boek ook het verhaal van David Crosby, een grootheid in de popmuziek. Die tref je op een gegeven moment met de cast, backstage, en er ontstaat een verhaal omheen. Hè? Ja, nou, op een gegeven moment was het natuurlijk zo dat wij zelf die concerten gingen organiseren. Zoals op Lemmer, met Lemmer Beats, met het hele grote concert van Lemmer Beats, wat ongelooflijk veel wind stond en de hele week mooi weer was zoals dit. En de dag zelf was het stormachtig.
En daar zijn we toen mee doorgezet. En op een gegeven moment hadden wij ook een vervolg daarop. En toen konden wij via Johan, meen ik, en via Mark, onze boekers, konden wij David Crosby op het festival krijgen. Nou, ja, dat was natuurlijk de West Coast muziek, dat is mijn favoriete muziek. Dus de held. Dus de held, was in één keer binnen handbereik. En het was fantastisch dat die man daar was. Met zijn zoon speelde hij daar. En backstage met hem gesproken, dat was een droom die uitkwam. En ik kan me ook nog herinneren van dat concert. Dat was in een grote tent, het was op het strand. Die tent was vanaf het strand was die omhoog gegaan. En toen was het heel nat. En toen deed ze de eerste beste basnoot, dat was een hele lage noot. Er kwam al dat zand van die tent naar beneden, vallen op alle mensen. Dus dat was deze is wat gebeurt hier. Maar het was een hele stoere noot, was dat. Ja. En toen met Dave Crosby daarna een heel gesprek en over alles gesproken, over muziek. En dat was prachtig. Het zijn van de hoogtepunten. Dan denk je in één keer van, ja, ik zit er wel in een bevoorrechte positie om dat allemaal mee te maken. Nou, dat was ook een beetje het achterliggende idee. Maar net als met Nico, die verwondering dat je je eigen bandnaam op zo'n grote billboard ziet. Ik kan me voorstellen dat jij als zanger, dan sta je ineens naast David Crosby. En dan gaat het gesprek denk ik ook over muziek, dat je dat op zo'n moment wel even zoiets hebt van, oké. Ja, het komt er allemaal heel dichtbij. Ja. Maar dat heeft onze carrière natuurlijk ook wel, dat staat ook wel in het boek, want het was bij ons ook zo. We konden de ene week, stonden wij voor 30.000 man, maar we konden ook net zo goed de volgende week weer voor 10 man in een feestdienst staan, waar geen kaart verkocht was. Dat was allemaal, in die tijd ging het allemaal heen en weer. Even naar je buurman, Peter. Hoi. Wat vies van het boek? Prachtig. Ja? Prachtig, ja. Vooral de eerste indruk, hè? Ook, ja, ik moet niet vergeten. Ik moet chauffeurs verwerken. Ik moet overslaan. De eerste bladzijde vind ik ook schitterend. Dat we nog heel jong zijn. Dat we wat oefenen. Ja, ik vind het echt emotioneel. De eerste paar bladzijden dat ik dat zie. Ik denk van, wauw, waar is die tijd gebleven? En, ja. Ups en downs, wat denk jij wat jullie als groep, vijf jonge mensen in het begin, maar op een gegeven moment gaat de tijd ook verder. Wat heeft jullie er doorheen gehaald door die tijd? Ik bedoel, zijn genoeg anekdotes en verhalen, die staan ook in dit boek beschreven. Ik denk wat Harry zo net zei, de muziek, de liefde voor muziek die we alle vijf hebben. En daar kom je altijd op terug. Ik heb dat thuis ook, want ik thuis... Nou, als het even druk is geweest, ik pak mijn gitaar en dan ga je zitten spelen. Dat ontspant gewoon. Muziek is gewoon goed voor mensen en dus ook voor ons fijn. En dan is het heel goed geweest. Maar het zegt ook dat jij je creatieve ei altijd kwijt hebt gekund bij de kast, dus? Ja, ja. Ik vond het altijd prachtig in een studio bij Henk Temming. Daar heb ik zoveel geleerd en daar mocht ik dan alle gitaar in spelen. En dat ging eerst stroef hoor. Je moet dat echt leren. En nu, als ik weer niet wil komen, dan gaat het wat sneller allemaal. Maar dankzij dat soort mensen, ja, heb je heel veel geleerd. En dat blijft het hele leven nog in je proces, denk ik. Maar dat is wel een beetje de fundering van de kast eigenlijk, dat gevoel? Ja, de muziek. Het gedeelte van de gezamenlijke liefde van muziek die we hebben. En dat is nu nog steeds zo. En met de laatste cd die we gemaakt hebben. Ja, dat is gewoon, daar ga je gewoon echt voor. Daar ga je niet voor 100% voor, maar voor 200%. Het Abelensdag Stadion was een enorm avontuur voor ons. Ik ben samen met Theo de Ridder en Siep naar het stadiondirecteur Tjisse Wallendal geweest voor een gesprek. Een Friese band in het stadion, dat leek ons machtig. Ons voorbeeld was Queen. Die groep speelde altijd het Engelse volkslied aan het eind van een optreden. En daarom wilden wij afsluiten met het Friese volkslied. Dat leek ons een jongensboek. Tjisse was enthousiast over onze plannen. Alles was voor ons eigen risico en dus deden wij er alles aan om de avond tot een succes te maken. We trokken de hele provincie door om posters op te hangen. De dagen ervoor waren we super spannend. Zou het uit kunnen? Zouden er wel genoeg mensen komen? Ziet ze? Ja. Jouw verhaal in het boek? Ja. Het spel daarover was inderdaad heel spannend. Want wij hadden eigenlijk geen idee van de kaartverkopen. Nu kan je alles zien en alles volgen via internet en zo. Maar wij hadden echt geen idee. En ik weet nog dat we in het stadion zaten, we achter die ramen zo te kijken van... zouden er genoeg mensen komen? En nou, ik weet nog dat de eerste mensen binnenkwamen en met mijn rugtasjes op en zo. En echt als mieren gingen zo naar het podium reden. En dat was voor ons, we dachten, wow, dan gaat het echt gebeuren.
Ja. Die mensen zitten hier dus ook nog steeds. Ja. Ja. Die waren erbij. Wauw. You survived. Dat was veel te veel. Dat is toch fantastisch dit. En het was dit weer. Ja. Ja. Herinner je het gesprek met Jesse nog? Want daar zit je tegenover een manager. En dan moet je toch pitchen. In die zin van, je moet even verhalen. Wij hadden dat gekke idee en Tjers was eigenlijk meteen enthousiast. En Theo de Ritter, onze boeker, hij is er niet meer, maar hij was ook enthousiast. En we dachten, gaan we gewoon doen. En samen met Tjers Wallendaal en de personeel van het Haarlemse Stadion ook. Met z'n allen de schouders eronder en het werd een succes. Ja. Dus dat was voor ons echt geweldig. Absoluut breekpunt voor jullie. Omdat de Naaidai daar is opgenomen, live. En dat nummer hadden we natuurlijk een jaar geleden hadden we dat al uitgebracht bij de Gouden Sweeper. En dat werd bij Omroep Friesland al wel gedraaid. We stonden echt, die hadden het over kippenvel. Dat was dat moment wel van dat hele stadion. Dat lied dan ineens mee gaat zingen in het Fries. En ze snapten er in heel zijn na die tijd helemaal niks van. Van hoe kan dat nou dat iedereen een onbekend liedje zo... iedereen gaat meezingen, maar ze dachten dat het een truc was. Maar dat was gewoon echt zo. Dus de mensen die kennen dat allemaal. Het waren ook hoofdzakelijk toen nog Friezen die in dat stadion waren. Maar ja, als er dan 10.000 mensen naar je lijn meezingen. Dus, en dat was eigenlijk onze doorbraak, omdat we toen met z'n allen met de platenmaatschappij en alles hebben we beslist om dat nummer op single te zetten en landelijk uit te brengen. Zat daar nog twijfel bij de platenmaatschappij? Of? Nee. Gewoon, dat Hoppa, is het. Dat ja. Is, ja, hier gebeurt iets magisch. Kees. Ja, microfoon erbij graag. Doe het in het Fries. Ik vind het al je best, ja. Ja, ik denk dat juist een mooi voorbeeld bent toeval. Je komt per toeval in Friesland terecht, in Dongerup. Ja. En dan kom je per toeval eigenlijk ook de kast tegen eigenlijk. Dat is een beetje heel kort door de bocht, maar wel het verhaal eigenlijk. Hè? Ja, dankzij mijn buurman. Ja, nou ja, Peter ja. Hij was mijn conciërge toen ik op de haven zat hier in Dongen. En ik was toevallig in het gebouw waar hij conciërge was ik aan het piano spelen op een middag na schooltijd. En zo komt hij binnenlopen en... Met nog in een houtje touwtje jas. Verbaas me niks. En hij komt naar me toe lopen en zegt, dat is leuk wat je daar speelt. Dat is begin 1985. En heb je ook zin om in een bandje te spelen? En dat was heel toevallig had ik net die week mijn rijbewijs gehaald. Want het was in Zwaverstein de repeteerde. Ja. Tak en weg, hè? Ja, dus een neef Siep zat er ook al in. Ja, toen ben ik de zaterdag daarop ben ik naar Zwaverstein gereden. Ja. En ja, jouw ziekte. Het was ook een mooie dat Kees voor de eerste keer in Zwaverstein kwam. Want we kwamen, in Zwaverstein heb je allemaal heel bijzondere figuren, hè? Ja. Albert Natuur, Reerde Romke, ja. Heene Hoi Hoi. En die kwamen dus allemaal tegen op dat ritje naar Zwaverstein. Dus zei Kees van, is er wel iemand die deugt hier? Ik had er een paar gevonden die deugden. Wat was voor jou, denk je, van, je zit dan nog jonge mensen, je bent lekker aan het spelen en dan tref je elkaar. Maar wanneer kreeg jij het dat gevoel van, hey, dat met die kast, dat kan wel eens wat worden. Dit wordt echt een succesverhaal. Hier ga ik echt een baan van maken met mijn bestaan. Dat was natuurlijk een aantal jaar later. In het begin was het gewoon een vriendenclub en we waren aan het repeteren op zaterdagmiddag. En dan gingen we die avond gingen we met z'n allen op stap. En dat was gewoon een feest en dat heeft een paar jaar geduurd. Maar het was al snel duidelijk dat wij wilden eigenlijk alle vijf toen al van de muziek leven. Dus we waren een Engelstalige band ook in het begin. En daarom hebben we ook op een gegeven moment die overstap gemaakt naar het Nederlands. Omdat wij wilden gewoon van de muziek leven. En in het Engels ging dat niet lukken. We hebben ook een Engelstalige CD uitgebracht eind jaren 80 met Wish to Escape Band. Alleen we zaten eigenlijk alleen maar in de oefenruimte. We kampen daar niet uit. Geen telefoontjes van zalen? Nee, niks. We hadden wel een eigen oefenruimte, we hadden een eigen bus, we hadden alles eigenlijk. Jullie waren er wel klaar voor, dus. Ja. Maar toen kwam er een man uit Hilversum, Piet van der Kolk.
En die zei tegen ons van, als jullie hetzelfde doen wat jullie Engelstalig doen, maar dan in het Nederlandstalige, dan weet ik jullie wel onder te brengen in Hilversum. Nou, dat heeft heel veel discussie opgeleverd in de band, want hij wilde in het begin ook nog dat wij een nummer van Pink Floyd, dat we dat in het Nederlands zouden vertalen en dan dat als eerste Nederlandstalige nummer zouden uitbrengen. Nou, Pink Floyd was een beetje heilig, vooral voor Sietse. Dus dat heeft behoorlijk wat discussie opgeleverd, maar die heeft er toen een prachtige tekst opgeschreven. De nummer Vision was ons allereerste Nederlandstalige nummer. Heb je in al die 30 jaar, ik ken jou als een buitengewoon bescheiden man, ook eentje die het wel wist te relativeren, al het succes. Heb je wel eens een moment gehad van, het gaat mij te ver, dat je weer in een vol stadion zit, de gekte om jullie heen? Ja. Nou, ik heb een hele nuchtere, sterke vriendin die mij altijd wel met mijn beide benen op de grond houdt. Dus, ja, dat kan heel benauwend werken natuurlijk ook, denk ik. Zo'n succes van zo'n band, of niet? Of heb je dat gehad? Nou ja, het moet ook een beetje in je karakter zitten natuurlijk, maar en je moet ermee leren omgaan. Het heeft natuurlijk heel lang geduurd voordat wij echt doorbraken. We kenden elkaar al, we stonden dus een beetje vanaf 1985 af en wat was het, 1997 braken we pas door met Nij en Dij. Dus we waren er toen ook echt wel klaar voor. We hadden al zoveel meegemaakt, dat ups en downs. Maar goed, 30 jaar verder. Ja, en dan zitten we hier, we praten zondagmiddag. Harry, even over het schrijven van dit boek. Heel simpel, hoe heb je het aangepakt? Want je hebt natuurlijk alle leden, maar ook andere mensen van om de band heen aan het woord gehad. Ja, direct geïnterviewd. Maar je vindt Fries wel? Als mensen kunnen verstaan, wel. Ja, ik heb Fries verstaan. Ja, ik heb ook mensen van buiten genomen. Dus daar, ik vertaal wel, dames en heren. Ik druk mij altijd het beste uit in het Fries. Ja, best. Ik druk mij altijd het beste uit in het Fries. Ja, doe het wat dan. Misschien wel handig. Ja. Maar wat wil je vragen? Dan moet je even vragen. Wat wil je vragen ook alweer? We hebben het aangepakt, boek. Ja, toen ik aan het schroeven liet, toen dacht ik eigenlijk, is het wel heel leuk. Want ik ben op alle belangrijke momenten wie ik erbij. In Jontje Sean, Jochentig. Toen het Abelense Stadion van een grote doorbraak zag, daar ben ik bij. Dus ik koel eigenlijk al die momenten die van cruciaal belang zijn van de kast, die koel ik eigenlijk wel op schroeven. Die koel ik in mijn eigen verhaal naar voren houden. Dus ja, ik ben eigenlijk een soort ooggetuige van de ontwikkelingen van de kast. En daarom zit ik hier nou in. Daarom zit ik hier nou tussen de jongens van de kast. Ja, mooi toch? Ja, kijk, ik heb natuurlijk geprobeerd een tierspel van te maken, hè? Want ja, Jontje Sean, dat is een mooi hier, voor de kast dan althans, want die brust het erop. Maar ik dacht van ja, maar het is interessant om eens even uit te zien, wie stond er verder in de tapzien? En welke genres wien in de hot? En wat gebeurde er verder al hier? En ik heb natuurlijk, zoals ook, dan krijg ik al zei, ontzettend volle mensen in de muziekwereld sprussen. Ja, wie heb ik net sprussen gezegd, maar ik heb heel veel mensen die in alle jaren ik hun hit zien. En het is ook best aardig om net alleen nog dan, werd hij aan van, zij stonden in hitbreed. Maar wat vind dat dan voor figuren? Wat vind dat voor chappies die op dat moment hun hit zien? Dus zo heb ik eigenlijk een beetje een tiersbeeld dat ik bij zag. Maar dan, dat tiersbeeld moet dan ik wel wat verdieping hebben. Daarom heb ik dan gewoon wow, wat interviews erbij gezocht. Daar komen ze leuke uitspraken tegen van Scatman John. Ik zal dat hier maar weten wie dat is, maar die is wie in die jaren 80 in die jaren de kast nog bezig weer terug te brengen. Een grote naam weer. David Crosby die heeft me nog een mooi verhaal verteld op dat Memphis Strong. Dat wie ik net te missen. De groep Fenders, maar wie de jongens van de kast een prachtig paar wees binnen. Die hebben mij nog een paar hele persoonlijke verhalen verteld. Ik denk dat ken ik al heel mooi mee. En dan heb je wat meer verdieping in het boek, moet ik maar zeggen. Zou ik maar zeggen, zal ik maar. Moet ik nu nog een keer vertalen in Nederland? Nee, dat is zo. Hou nog maar stil, Harry. Ja, het verhaal is nu wel duidelijk. Het is nu wel duidelijk. Wolf van Zijen bracht de plaat uit op zijn Universe label. Hij zei dat het album zou worden uitgebracht in 42 landen, bij Universal wereldwijd. Als jullie straks in Hongkong komen, dan ligt jullie plaat daar, zei hij. We werden helemaal gek van vreugde. We hebben na die woorden een enorm feest gehad. We dachten dat we op het punt stonden de hele wereld te vrolijken. Maar uiteindelijk lag de plaat alleen in Wobbe's eigen platenwinkel bij de put in Leeuwarden. En dan moest je er ook nog goed naar zoeken in de schappen.
een uitspraak van Siep in het boek. Dit schetst wel een beetje die beginperiode. Lang wachten, doorgaan. Nou ja, inderdaad. Want waar we toen eigenlijk achterkwamen, we dachten, nou, nu gaan we doorbreken. De hele wereld ligt in onze voeten, wat ik ook al zeg in het boek. Maar we kwamen erachter van, je moet eigenlijk niet te veel leunen op andere mensen. Je moet het gewoon zelf doen. Je moet eigenlijk alles zelf organiseren en in werking zetten. Want als je van iemand anders af laat hangen, ja, dan heb je het niet meer in de hand. Dat was een hele goede les voor ons. We lagen inderdaad alleen bij de put en voor de rest nergens. Dus vanaf dat moment zijn we eigenlijk gewoon heel systematisch steeds verder gaan groeien. We verdienen wel geld met optredens, met die covers die we deden. Want we hadden ook een heel coverrepertoire. Hadden we klaar liggen met de band God Rush. Daar verdienden we geld mee, maar het geld ging niet naar ons. Het geld ging meteen weer in opnames en in apparatuur en in een oefenruimte en in de gitaren van Peter. Ja. Maar en de microfoon zo ziet natuurlijk. Ja. Slechts, ik gooi er wel eens één in de zaal in. Maar wat dat betreft is de titel van het boek op eigen kracht heel goed gevonden. Want we hebben gewoon echt ons uit de naad gewerkt om daar te komen waar we op een gegeven moment waren. Maar een groot gedeelte door schade is van de wijs geworden? Of hebben jullie wel mensen om jullie heen gehad die op een gegeven moment ook in zakelijk opzicht jullie de goede tips hebben gegeven? Zakelijk opzicht niet. Eigenlijk zelf mee, hè? Muzikaal opzicht wel. Er zijn wel mensen die ons durven. Mensen als Henk Temmings zijn heel belangrijk. Die is hier trouwens vanmiddag. Henk Temmings hier. Worden ze net welkom. Ruud van Dulkeraad is hier ook. Ja. Ook heel belangrijk. Ook welkom. Ja. Johan zie ik, daar staan onze tourmanager ook hartstikke belangrijk. Mark de Bruin. Er zijn steeds mensen waar we steeds mee samenwerken. Tuurlijk, zijn genoeg mensen om ons heen geweest die heel goed met ons voor hadden, die ons geholpen hebben en die wij ook weer geholpen hebben. Want die hebben door ons ook weer een stapje gemaakt natuurlijk in hun leven. Hoop ik. Oh ja. Peter Buurman. Hoi Willem. Als me iets opvalt in dit boek, maar ik heb ook een serie interviews met jullie opgenomen en toen zeiden jullie eigenlijk hetzelfde van het is eigenlijk nu wel op zijn leukst eigenlijk. Ja. Bijna. Nou ja, het is, als het wat, als, ja, sorry, maar ik heb nog steeds een vies. En dan ga ik een keer, ik schaam me achter Harry. Dat is gewoon, als het ouder was, geniet ik meer van die dingen. Vroeger ik wel, alleen als, ja, dan komt alles op die aan, hè, wat Nico Krek zei, dus die is die Ahoy, Gelderdom en al die dingen. Ja, dan ja, kist maar die dat is toch de beeld? Ja, maar dat kist hij op zo'n moment, ja, dat kist hij dat net voorstellen. En ik persoonlijk vind ik dit lekker mooi als ook in een Ahoy stien. Wij kregen ook de indruk dat het heilige moeten er een beetje af is en ik doe het meer van de lol, heb ik het idee tegenwoordig. Nou, het heilige moeten is er net hoor. Ik denk ik misschien nog een fanatieker. Nog fanatieker weer? Nog fanatieker, maar misschien ja. Op een andere manier of zo. Ja, de beste orde, dus dat alles precies wat nog rustiger. En de precies was dingen gaan stalen hier in het verleden en dat is gewoon hartstikke mooi. En dat was gewoon hartstikke, ja, ik vind het hartstikke leuk wel al je dingen. En maar het is nog, en dan zei ik van mij gewoon betrokken in. Dus net heen die blieuwen in te houden. Nee. Trots zetten. Kees, buurman. Ik zat niet op te letten. Geldt dat ook voor jou? Dat gevoel van we zitten nu in zo'n periode dat eigenlijk alles is mooi in verhouding. Het is rust in de tent. En ja, we zijn gewoon lekker aan het spelen. Nou, we kunnen nu ook makkelijker terugkijken. Daarvoor. We hebben een soort collectief geheugen. We hebben een aantal jaren, onze toptijd, hebben we zo vol gepropt met allemaal dingen. Dat was echt, ik heb het een keer toen de tijd ook genoteerd. Dat was echt niet normaal. Dat is gewoon, iedere dag stond er iets. En we hadden het dermate volgekropt dat als iemand tegen me zei van waar speelden jullie gisteravond, dan moest ik daar echt over nadenken. En dan dacht ik aan plaats en dat was dan eergisteren bijvoorbeeld. Daar moest ik echt over nadenken. Zoveel deden we. En nu was de tijd eigenlijk om overal op terug te zien. En daar helpt zo'n boek natuurlijk ook bij. En het is allemaal veel relaxter inderdaad. Nou ja, jullie zijn nog steeds bij elkaar. Dat is toch fantastisch? Ja. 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 Ziet ze? Microfoon. Frisco van Nederlands, mijzelf weten. Michel, wat ik kan. Wat is voor jou het gevoel wat altijd blijven hangen bij de kast? Al die 30 jaar. Want je schrijft muziek, je speelt, je hebt natuurlijk al die gigantische successen al meegemaakt. Ja, het groot deel van je leven. Eigenlijk hebben we toen op dat moment maar 5 jaar van kunnen bestaan. Ja. Hebben we doorbraak met Naaierij in 1997. Daarvoor verdienen we ook al wat. Maar
Goed, toen konden we pas stoppen met de halve baantjes die we hadden. En dat heeft geduurd tot 2001, 2002 ongeveer. Nou, toen hebben we dus een stop gehad. Maar eigenlijk is alles wat we hebben meegemaakt, dat denk je aan terug. En dat is ook wel een beetje bepalend toch voor je leven geweest. Iedereen heeft zijn eigen dingen nu. En eigen studio's, wat dan ook. En we doen elke zijn eigen ding. En zo, maar als we weer met de kast op de planken staan, dan voelt het zo vertrouwd. En dus ja, het is gewoon echt een heel groot onderdeel van je leven. Ja, jullie hebben net een theatertour gehad en er komt ook weer een vervolg op, die hele jubileumtournee, door het theater zijn. Nou, dat was ook fantastisch gezellig. Volle hart voor mij. Ja, hartstikke goed. Ja. Krijg je jezelf wel eens in de arm zo van? Ja, dat... Dit hebben we toch maar even geflikt met z'n. Ja, dat is zeker waar. En zo groot als het toen was, dat is het niet meer, maar dat is ook niet erg. Het is net wat de mannen ook zeiden, van je geniet er nu meer in tekst van. Hoe lekker was het dat Siep heel veel van de aandacht trok en ook de momenten dat jullie in het volle stadion zaten, dat jullie toch een beetje de bescheiden Fries mochten. Nou, daar moet je ook een figuur voor zijn, maar dat is zo. als er een camera is, dan denk ik van nou, ik kan ook daar wel even kijken of zoiets. En als er, Siep zoekt er meer op en dat is wel het verschil, want het is, en de camera zoekt natuurlijk. Siep ook meer op dan mij. Dat is ook zo, maar ik bedoel, je moet ook een beetje in de figuur naar zijn om je te presenteren. En dat heeft de een wat meer dan de ander. Ik heb een uitspraak van Bill Wyman wel eens geciteerd. Die zei van, dat was de bassist van de Rolling Stones. Hij zei, ik ben eigenlijk toeschouwer van het publiek, maar ook van de band. Ik kijk heel graag naar het publiek, wat er gebeurt in het publiek, hoe reageren mensen. Het contact met het publiek probeer ik dan ook te krijgen. Maar ook van, ja, wat doet de band en wat gebeurt daar? Dus, en dat moet ik zelf niet zo op de voorgrond zetten. Nooit is een beetje jaloers geweest, bro? Die, Nee, in het begin wel, want we zongen ongeveer evenveel als ik denk. Oh, dat was eerlijk verdeeld? Ja, in die tijd van Whistler Escape wel, maar en dan steekt het dat wel eens wat. Maar op een gegeven moment heb ik ruiterlijk toegegeven dat Siep een betere zanger was dan ik. En de performance ook. Ja. En ik was beter dan hem. Maar bijna wel mooi krullig haar. Kijk. Ja. Siep, daar hebben we over gesproken. Waar is de microfoon? Ja. Ik krijg hem nooit meer terug. In het boek lees het vooral naast nu. Het is echt een heel mooi verhaal geschreven. Ook over vijf jongens die gewoon de wereld in trekken en succes hebben, van alles meemaken. Zit ik ik wil nog even reageren op wat Sietse net zei. Nee, dat is hartstikke lekker. Dat is ook het natuurlijke, dat is iets natuurlijks wat er dan gebeurt. Iedereen heeft zo zijn eigen positie op het moment. En ik voelde mij ten eerste ook verantwoordelijk voor om wat wij doen met deze fantastische jongens te verkopen naar de rest van de wereld, want dat zijn echt fantastische mannen allemaal en grote vrienden. En daarnaast ben ik ook, sta ik er ook een beetje tussenin altijd, want ik vind het publiek wat daar zit en de band, ik ben een soort van intermediair tussen de muziek en het publiek en de band. Dus ik die energie voel ik en dat vind ik prachtig, daar krijg ik zelf ook energie van. En die emoties die probeer ik dan over te brengen van ons alle vijf naar het publiek. Dat is een beetje mijn rol. Heb je dan ook gezegd dat je het gezicht was van de band? Nee. Want op een gegeven moment kom jij ook in de rockpers terecht. Hè? Oh, dat, ja, oké. Okay. Dat is in het begin, moet je daar enorm aan wennen. Er staat die krullenkop voor jou, en ik bedoel met hoop respect, maar op alle pagina's van de rockpagina's en dan maar ook op de cd, je bent op een gegeven moment toch het gezicht van de band. Hoe zeer jullie ook met z'n vijven zijn, maar het ging om Siep en de cast. Ja, maar daar wen je ook weer aan. Ja? Ja? Vond je het leuk ook? Nou, ik vind het niet erg. Ik vind het prima. Ja. Want ik kan me altijd wel goed verwoorden en zo, maar voor de mensen om mij heen, en bedoel ik vooral ook mijn vrouw en mijn gezin, is het veel lastiger. Want het is wel eens zo als ze ergens komen, dat ze gewoon over haar heen lopen, bij wijze van spreken, en alleen maar op mij gefocust zijn. Dus dat is voor mensen en mijn familie en mijn vrienden, voor hun ook wel eens lastig. Dat het dat altijd één de aandacht krijgt. Maar dat was de hoogtijd daar, hè? De stadions, de hits.
pers. Ja, maar dat vond ik hartstikke mooi. Ik denk, als er veel pers is en dat stadion zit vol en er wordt veel over mij geschreven, dan gaat het goed met de kast. Ja. Dus laat maar komen. Nee, omdat je ook in het boek vertelt, op een gegeven moment, van daar, er is een oude ziekte. Dat ging ook voor het uiterlijk, iets verkopen en imago opbouwen. En op een gegeven moment ben ik toch voor de inhoud ook gegaan. Ik wilde meer... Ja, dat komt ook met de jaren, denk ik. Dat je wordt steeds bewuster van wie je bent en wat je wilt verkopen. En waar het eigenlijk om draait. En dat zit er altijd wel achter. Maar er zit ook nog een heel groot stuk ego in het begin. Als ik de tv-programma's kijk, denk ik van, jee, wat een eigenwijs mannetje dat is. Dat denk ik dat zelf. Dus dat is er nu wel vanaf. Ja, ik las bijvoorbeeld in de aanloop naar het jubileumconcert in de AFAS Live. Dat je een aanbod kreeg of een vraag, kun je bij ons in een televisieprogramma optreden? En toen je zei van nee, dat ga ik niet doen, ik ga naar mijn vrouw toe, die heeft een toneelvoorstelling. Dus dat is een hele bewuste keuze dus. Ja, maar je moet op een gegeven moment daar ook voor kiezen, want dat is wel de basis. En je gezin en je familie en zit hier ook allemaal, dat is je basis. En het hoeft niet altijd de carrière hoeft niet altijd voor te gaan, nee. Niet meer. Nee, niet meer, want het is wel een tijd geweest, maar dat was... Ja, toen was het toen was ik heel erg gefocust. En wij allemaal trouwens hoor. We waren ongelooflijk gefocust en alles moest er voor wijken. En we hebben het ook gehaald. En nu is er ook plek voor andere dingen. Harry, even in Nederland graag. Het gaat over rock and roll. Dan wordt het fris. Ja, maar ik moet het toch even weten. Zitten we hier nou echt 5 ideale schoonzonen of heb je ook nog wat... Sleaze en dirt weet op te doeken, Harry. Ja, maar dat is... Hoe zit het met seks, drugs en rock'n'roll in deze heren? Nou, dat... Willen we het toch wel weten, of niet? Ja, oh, mooi. Ik heb het publiek. Trouwens, ja. Dat soort heel twaar werden. Maar het is trouwens best aardig om dat ook eens even te vermelden. In die wereld van rock'n'roll wereld zou de wereld van de seks, drugs en rock'n'roll zijn. Maar ik heb mijn leven lang... in die wereld rondgebanjerd, maar daar viel allemaal genoeg mee. Een rock'n'roll muzikant ging niet vaker over de schreef op seksgebied dan een boekhouder uit welke middelgrote plaats ook in dat. Ja, ik heb al eens gedacht van hoe zit het nou eigenlijk? Er wordt wel steeds gepraat over seks en rock'n'roll, maar ik zie daar nooit die seks. En toen zei iemand van nee, maar dat zal wel komen omdat jij eraan komt. Van, ja, als ik jou zou aanhouden, zou ik ook ophouden of waar ik ook mee bezig was. Daarmee is denk ik wel een goede verklaring gegeven van, dat ik het hier ook niet heb opgemerkt. Maar alle gekheid op een stokje, alle gekheid op een stokje. Dit zijn jongens die eigenlijk altijd door de jaren heen, want dat is dan weer het aardige, hè, dat ik daar zo lang over heb recht geschreven vanaf 1997. En zijn zo'n normale jongens. Neem nou die titel. In eerste instantie had ik bedacht op eigen kracht naar de top. En toen zeiden zij van ja, maar dat, naar de top, dat moeten we weg. Want we staan nou ook niet aan de top en dat past niet bij ons. Heel bescheiden en heel normaal. Het zijn zo'n normale jongens. Bijna net zo normaal als ik zelf. Dan zei jij weer, ja, maar wij zijn hartstikke abnormaal, maar... Nee, maar het is gewoon zo gewoon, maar dat zijn alle... Daar kan ik ook nog weer zeggen, van alle grote muzikanten, hè, ik heb ook daar echt wel grote muzikanten ontmoet, van Johnny Cash en Mick Jagger, maar die zijn ook allemaal zo verschrikkelijk gewoon, dat je denkt van, toen ik voor het eerst bij Mick Jagger binnenstapte, toen dacht ik ook, nou ga ik echt Jezus ontmoeten, want ik had zoveel verhalen ontmoet, oh, Mick Jagger interviewen, nou... Dan ga je echt zo'n beetje God interviewen. Nou, toen nam hij plaats tegenover mij in een hotelkamer in Londen. En toen dacht ik, is dat hem nou? Wat een gewoon ventje. Ja. En dan ging hij ook nog met zo zitten. Dat vond ik echt het tegendeel van stoer zijn. En eigenlijk is die hele rock'n'roll-mythe daar wel mee een beetje ontkracht. Door mijn eigen gewandel door die wereld van de rock'n'roll. Maar om dat dan naar de kast terug te brengen van... Zulke normale jongens, je zou bijna zeggen, daar valt geen boek over te schrijven. Maar dat heb ik dus toch gedaan. Ja! Applaus voor haar. Ze bent ik toch naar zichzelf dat een lul. Even een laatste rondje. Met Sietse beginnen. Sietse, het recept van afgelopen jaren hebben we al een beetje besproken. Wat wordt het kastenrecept voor de komende jaren?
Want ik heb nou zo langzamerhand wel echt de indruk dat jullie er echt niet mee gaan stoppen. Nee, maar wat er gaat gebeuren, geen idee. Nou, is dat misschien de kracht ook wel? Van we zien wel. Ja, we zien wel. En wat er op ons pad komt en hoe dan ook, we blijven muziek maken. Ja, dat is een beetje de magie ook. Ja. Heb je één mooie anekdote nog uit de vorige jaar? Nou, zo net hadden jullie het even over David Crosby. En een heel bijzonder moment voor mij was dat Nico en ik toen aan het soundchecken waren. En wat ging het jammen? En op een gegeven moment komt David Crosby, die komt daarbij staan op hetzelfde festival. En pak zijn gitaar en die gaat dus ook een beetje mee jammen. En ik stond echt te stuiteren op het podium van wat gebeurt hier. Toen kwam Peter er ook nog bij, die ging ook nog meedoen. Nee. Ik heb mijn gitaar neergezet. Als stond een beest van een gitarist begon daar te spelen. Ik denk, wow. Ik zeg, mijn gitaar, let maar. Nou, het heeft denk ik, dat waren twee bijzondere minuten, zeg maar. Maar dat was voor mij echt zo'n held. Want het is een van de, vind ik, mooiste LP's toen nog die er ooit zijn gemaakt. Deze Vu van Crosby, Stills, Nash & Young. En dan sta je met zo'n man en na die tijd zegt ook van nou, ik heb met hem staan praten nog. Ik wou dat ook wel meteen na die tijd, maar ik durf het niet, want ik voel me zo klein. Nico. Ja, eigenlijk dezelfde vraag. Het recept voor de komende jaren voor jou? Gewoon lekker spelen, we zien wel. Nou ja, samen gewoon nog heel lang op het podium kunnen staan en muziek kunnen maken, mooie plaatjes maken. Lol maken met je maat, en vooral een beetje. Ja, vooral genieten inderdaad. En dan straks 50 jaar de kasten. Gewoon weer niks kunnen doen. Mooie anekdote. Wat is een mooi verhaal uit de afgelopen 30? Ze zijn allemaal even mooi en even bijzonder. Ik bedoel, ja. Wat is een van de mooiste dingen die je bijblijft? Dat is voor mij het Abelense Stadion. Toch wel, dat is het eerste keer. Dan is aanlopen ook naartoe, kan ik me voorstellen, de hele sfeer. Nou ja, vooral omdat we niet wisten wat we verwachten konden. Dat ziet al zei, dat je op een gegeven moment al die mensen daar ziet binnenkomen. En die spanning, ja, die hadden we natuurlijk nooit eerder gevoeld. Zoiets groots hadden we nog nooit eerder gedaan. We reden natuurlijk al 1000 keer naar die optredens langs het stadion. En toen zeiden we op een gegeven moment, we gaan daar spelen. Welke band bedenkt dat nou om in een stadion te gaan spelen? Nou, dat waren wij dus. En ja, uiteindelijk is daar alles uit voortgevloeid. Als we dat niet hadden gedaan, was de Nijdij waarschijnlijk nooit zo'n grote hit geworden. Kees, ook jou. Aan jou de vraag. Als de microfoon meewerkt. Het recept voor jou voor de komende jaren? Gewoon lekker spelen, ja. Vooruit, nummers schrijven. Geen recept. Geen recept, nee, dat op zich. We zien wel. Ja. En wat zal jou bijblijven uit de afgelopen 30 jaar? Nou, wat Harry net zei over die rock and roll. Ik weet nog dat wij ooit in het tv-programma De Heren van Amstel zaten. Dat was de voorloper van de Vrienden van Amstel in Ahoy. Dat was in een café in Amsterdam. En dan werd je gekoppeld aan een ander artiest. En dat was in dit geval gekoppeld aan Kill Me and the Blizzards. Voor minder. Dat komt minder inderdaad. Dus dat, ik als bluesliefhebber vond het helemaal geweldig. Maar we kregen een dag later te horen dat er nog nooit zoveel drank doorheen gegaan was als ik kan me iets voorstellen. Maar wel een ervaring dus met Harry Verschijn. Maar artiesten die er ooit geweest waren. Ja, geweldig. Peter, hoe komt het de komende jaren? Komt wel goed, denk ik, hè? Ja, tegen het wel. Ik denk hetzelfde als Kees. We schoppen het allemaal wel. Ja, was het Xiost Arnhem het hier, wat er alweer gebeurd is. Maar zoals Marius, die het overleden is. Ja, Marius de Boer. Dus, een groot verlies voor de muziek, vind ik. Gerrit Breedlund is dus ook vol. Nou ja, we zijn er alweer nog. En dat vind ik, dat hoogst dan in de tak. Kijk, als je dat maar wel hier onderwaart ziet. Dus ik zou zeggen, ja, we schoppen het. En wat bloedt daar bij? Nou, een heel mooi moment vond ik bijvoorbeeld aan het Lentse Stadion, dat Johan, en Johan stond daar, die had nog net, maar we stonden te jaren in vuurwerk, toen te zien, toen dat concert achter de regen weer. Zie op dat vuurwerk nog gigantisch mooi. En een heel mooi moment vond ik dat ik optreden mocht met die zanger van Marillion, dat Vis, en met Jan Akkerman. Jan Akkerman vind ik echt een fantastische gitarist, dat vind ik echt... Een topper dat ik tegen mijn spielie mocht nemen. Ik dankzij dat ik die in de kast zie. Ik vond het een heel mooi moment. Dus, Siep.
Ja. Ja. Want het is de mooie verhaal, die hoef ik net te vertellen. Die kon de meeste straks al lezen in het boek. Maar wat bloedt daarbij? Wat me bijbloedt, ik ben eigenlijk nooit zo van het waaromtje. Ik ben niet van het terugkijken. Ik ben meer van het vooruitkijken en altijd de plannen maken voor de toekomst. En zeggen, we gaan wel een beetje door, maar ik heb wel weer een plannetje. Vertel. En dat wil ik hier wel in de groep gooien. Of zal ik het eerst met jullie overleggen? Voor het bed gaan. Ja, dat is het allemaal. Uiteindelijk gaat het altijd wel door. We moeten er nog wel even over praten. Zo. Maar in ieder geval, wat Nick zei, heel goed idee. Dit is een heel mooi document. 30 jaar kast, inmiddels bijna 1000, eigenlijk al 33 jaar. Hè, want dat is 3 jaar geleden dat we aan het boek zijn begonnen. En dat de heren dat doorgezet hebben, hartstikke bedankt. Het was super, dat is een mooi document. Kunnen we terugkijken, kunnen we foto's terugkijken. Allemaal foto's die ik ook niet meer kende, want ik bewaar helemaal niks. Ik heb 1 envelop met 3 foto's van mijn hele carrière. Ik kijk altijd vooruit. Dus we gaan weer een heel mooi theatertour doen. Ja, er komt een vervolg op jullie jubileumtour, hè? Ja, er komt een vervolg op onze jubileumtour. En ik heb het plan om over een paar jaar met z'n allen in het Ziggo Dome te staan. Dus ik kom al lang van niet op. Dat is een groot ding. Heel vers. Maar dan wordt er gewerkt, want dit is de eerste aanzet. Je moet ook ergens naartoe werken. Ja, dan is het weer op. Nee, maar dat vind ik alleen maar mooi. Uitdagen is heel belangrijk in het leven. Doel ontstellen. Nou, het boek is uit, om het zo maar even uit te drukken. De heren gaan straks voor ons nog even spelen. Eddie van der Noord is uitgever. Het boek is hier te verkrijgen, gesigneerd of niet gesigneerd. Maar hoe gaan jullie het allemaal regelen? Oh ja, we gaan. Eerst even wat meer vertellen. Zo net zijn allemaal een mooi verhaal verteld over de kast. En Harry heeft die mooi opgeschreven. Maar een boek met alleen maar verhalen is geen mooi boek. En ik wil mooie boeken maken. En wat dit boek mooi maakt, is de combinatie van Harry's mooie teksten. Een prachtige vormgeving van Monique Vogelsang. En een schitterende fotografie. Soms pagina groot. Er staan foto's in die jullie nog nooit hebben gezien. Een aantal zal ook bekend zijn. Maar de vormgeving en de fotografie van het boek is echt heel erg mooi. Persoonlijk vind ik de mooiste foto die van pagina groot van Peter. Dat zul je wel zien. Elke bandlid heeft een hoofdstuk. Mensen die een hoofdstuk wordt opgehangen aan een bandlid. Begint met Peter, dat is het oudste bandlid. Dan komt Siep. Dan komt Kees. Nee. Ja, we hadden een boek. Dus Peter en Alse. Oh, van Alse, ik zei ook al. Peter. En er staat ook een moet je even laten zien. Een oranje pagina met een heel mooi quote. Die las je net voor bij elk bandlid. En dat typeert even de verschillende bandleden. Dus het is gewoon visueel, grafisch gezien, een prachtig boek geworden. Dus dat alleen al zou ik zeggen van concurrentie. Hij heeft gelijk, absoluut. Een heel mooi boek. Ja. Het boek is verkrijgbaar hiernaast voor de mensen die een ticket hebben gekocht. Die kunnen dat vertoon van een ticket zo meenemen. En de rest zou ik zeggen van kopen een boek. Het laatste wat ik even wil zeggen, Bill, is dat is niet naar voren gekomen wat voor mij persoonlijk de kast groot maakt. En ik moet zeggen, dat zal niet iedereen hier in dank afnemen, maar ik ben niet de grootste fan van de kast. Dat moet ik niet even zeggen. Lou Reed is mijn grote held in de Velvet Underground. Maar wat de kast mij raakt, is de met name de teksten. En het Frieslandgevoel. Ik ben een Fries. En ik hou van Friese teksten, Friese muziek. Pieter Wilkens noemde ik net al. Schrijft hele mooie nummers over de Friese cultuur. De kast schrijft ook hele mooie Friestalige nummers. In het boek wordt ook bij sommige nummers een uitleg gegeven van waarom die teksten zo zijn. En dat zullen jullie ook verbazen wat er achter een lied soms zit. Ik weet zeker dat er een aantal verrassingen in zitten, ook voor de diehard fans. Dus het Friesland gevoel, dat vind ik een geweldige kracht van deze band. En ik ben hartstikke blij dat ik het vertrouwen van ze heb gekregen om hier een boek van te maken samen. Dankjewel. Nu gaan we toch nog een enigszins officieel moment. Ik geef het woord aan Siep, want bij zo'n boekpresentatie hoort ook de uitreiking van het eerste boek een beetje symbolisch. Siep, aan jou. Ja,
Dat boek is ergens ingepakt, denk ik dat aan. Ja, we hebben natuurlijk heel lang nagedacht wie moet nou het eerste boek krijgen. En uiteindelijk zijn we daar uitgekomen met z'n vijven. Ik wil nog wel even zeggen dat in het boek ook prachtige foto's staan van fotografen die hier ook aanwezig zijn. Ik zie Piet staan, ik zie Martin staan. Jongens, applaus voor die fantastische foto's. Piet Douma, die bijgedragen hebben aan, het, aan dit prachtige boek. Gaat er iemand door de... Oh, ja, dit is al de spanning. Zeker. En Beren Drent natuurlijk ook voor de graaf. Nou, daar zat niemand op dat moment, dat pad. Ja, nou. In ieder geval, dit is het allereerste boek waar officieel willen overhandigen. Die jongens, zullen wij allemaal even staan met z'n vijven? Het is, we willen het geven aan iemand die ongelooflijk belangrijk is voor de Friese muziek. Die ondanks alles altijd heeft doorgezet om de Friese muziek aan de man te brengen in Friesland en daarbuiten. En dit is ook iemand die niet naar de verschillende stijlen kijkt. Die kan, voor elke stijl is hij even enthousiast en is hij altijd vol lof. En hij laat iedereen in zijn waarde wat de muziek betreft. En het gaat soms van de smartlap naar heavy metal. Hij doet het allemaal maar en hij heeft een prachtig programma bij de Omroep. Het programma door de Wien, het eerste boek is voor. Dank u wel. En Siep kwam er op dank en zei van, nou ja, hij is onderweg en er komt nog iemand en we zien er altijd nog een verrassing. Maar dank je wel, man. Maar ik moet zeggen, het boek gaat over een band waar ik echt intens veel respect voor heb. Hoe die gasten het zelf hebben opgebouwd en alle hobbels hebben weten te overleven. Grote successen hebben gepleegd en nog steeds, als ik ze op vrijdagmiddag bij mij in de studio krijg, dan zit ik wel eens op een afstandje ernaar te kijken zonder dat ze het zelf doorhebben. Dat vind ik toch wel knap. Vijf kerels die in een soort evenwicht, een soort rust binnenkomen en lol maken met elkaar. Ik denk dat dat inderdaad heel belangrijk is. En ik vind dat ontzettend leuk als programmamaker om dat al jaren mee te maken. Dus het is mij ook een grote eer dat ik vanmiddag hier deze middag mag leiden en ja, helemaal dit boek te krijgen. Dankjewel. Dankjewel. Blijf vooral doorgaan. Dat gaan we zeker doen. We gaan zo kunnen jullie de mensen die Edicizer en de mensen die een boek hebben besteld, die kunnen zo het boek afhalen. Wij gaan daar zo'n beetje staan met z'n vijf. Ik kan er ook nog een handtekening in krijgen voor de zoveelste keer. Ja. Ik zou zeggen, kan nog steeds. En de mensen die nog geen boek hebben, ik zou zeggen, snel kopen. Dan kan het zijn dat Hadi ook heel gelukkig hier wegkomt vanmiddag. Nou, dat zo dan. En daarna gaan we nog spelen hoor. En dan gaan we muziek maken. Dus dat is naar zijn microfoon.